Hello, we are from Cyprus. I am Trodian, I'm Niki, Παναγιώτης and Marina. Welcome by Kiki TV. Welkom bij Kiki TV. Dit is weekuitzending nummer 25. Deze week hebben we een ezel, debatteren en paarden. Hello, did you know that a donkey was born close to here? Kiki TV was there to record the event. Happy birthday, donkey! Vandaag gaan we kijken naar de pasgeboren ezel in Zuid-Zanden. We gaan kijken hoe het met hem gaat. Gehoord dat het een jongen is. Wanneer is hij geboren? Ja, vrijdagmorgen om 5 uur. Hoe ging de geboorte? Goed. En hoe lang is de ezel zwanger geweest? 13 man volgens de dierenarts. Hoe groot was hij dan eigenlijk? 78 centimeter. En wat eet de ezel dan als hij groot is? Ras en hooi. En een keer een appeltje. En boterham. En kan hij dan ook dezelfde ziektes krijgen als mensen? Nee, ik geloof het niet. Net de rib, maar dan laat ik ze voor in. Dus ik geloof niet dat ze dat krijgen. Oké. En hoe gaat het nu met de moederezel dan? Heel goed. Everyone was excited about Vestrock Festival, especially kids. They had the whole Friday to celebrate with all the celebrities. We hebben er zelfs 2 items over. Kijk eens. Hallo allemaal, welkom bij Kiki TV. We gaan vandaag kijken bij Vestrock in Hulst. Bent u hier om een speciale reden? Ja, we komen voor de kinderen naar een muziekfestival kijken. Wij komen hier voor 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Weet u wat het inhoudt? Ja, dat Zeeuws-Vlaanderen 200 jaar aan de eerste mensen een beetje kwamen wonen, denk ik. 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen betekent dat Zeeuws-Vlaanderen 200 jaar bestaat. Okay. Wat vindt u het mooiste plekje in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, Axel, denk ik. Daar kom ik zelf vandaan. Wat verwacht je van dit festival? Nou, in ieder geval voor de kinderen dat ze de heien willen graag naar iets met muziek maken volgens mij. En zij komt voor, je mag het zelf zeggen, voor wie? Voor Be Brave. Be Brave. Be Brave, dat is de band voor haar. En welke band, wat vind jij hier heel leuk? Wie vind jij leuk? De DJ's denk ik en zo. Ja, hè? DJ's. De DJ's. Oké, dank u wel. Oké, graag gedaan. Ja. Succes.
wat 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen betekent? Ja, ik denk toch het 200-jarig bestaan van Zeeuws-Vlaanderen wat gevierd gaat worden binnenkort. En waarom bent u hier? Ik ben zelf fotograaf vandaag en de komende 3 dagen op Vestrok. En vindt u dat leuk? Ja, ik vind het heel leuk. Dat doe ik al een paar jaar achter elkaar. En ik maak het liefst gewoon ook heel veel foto's en vandaag ook voor alle kinderen. En gewoon lekkere blije toetjes en de emotie ook als bepaalde artiesten optreden. Dat is gewoon heel leuk om te doen. En van welke artiest maak je het meeste foto's? Ik denk vandaag, nou toch wel Yellow Claw. Oké, dank u wel. Oké. En wat vind jij het mooiste plekje in Zeeuws-Vlaanderen? Dat vind ik toch Hulst. En waarom? Omdat het een mooie vestingstad is. Een vestingstad, wat bedoel je daarmee? Vestingstad, het is, het zit zeg maar om het water en het ziet er, als je het van bovenaf kijkt, lijkt het al of het 6 hoeken is. Het ziet er mooi uit. Een soort van fort? Ja. Oké, dankjewel. Veel plezier. Hey jongens, wat zijn jullie hier aan het doen? Verzamelen bekertjes. En voor wat doen jullie dat? Tattoos? Tattoos? Ja. En hebben jullie al een tattoo? Nee. Vinden jullie het leuk? Ja hoor, ja. Ja. En wat hebben jullie allemaal gezien? Ja, die twee die daar op het podium staan, Julia en die andere. En springkussen, er zijn heel veel mensen. En Bob de Bouwer? Ook. Ja. Dit was het dan weer voor vandaag. Nou, wij gaan alvast weg, maar het feest hier gaat nog even door. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en tot de volgende keer. Doei! Dit is de eerste dag en die is speciaal voor kinderen? Ja, Vestrok Junior. Het is het 3e jaar dat we dat nu doen.
Een festivaldag speciaal voor kinderen. Die duurt van 3 tot 9. En de dag is eigenlijk gericht voor kinderen van 4 tot 16 jaar. Ja. En blijven jullie tot 9 uur? Ja, zeker. Mag dat van je ouders? Ja. Komen jullie uit Hulst of ergens anders? Sinds Zwemmen over de Westerschelde. Het is geen makkie. Daarom is er een kwalificatiewedstrijd. En Kikker TV was erbij. Ik ben Jans Keimel, voorzitter van zwemvereniging Scheldestroom. En we zitten hier op het strand bij Puur, Nieuwvliet. En we gaan straks de tweede en laatste kwalificatietocht zwemmen voor de grote tocht op 20 juli. De oversteek Vlissingen-Breskens. Die is in 1964 voor het laatst verzwommen. En we hebben eigenlijk in het kader van het 200-jarig bestaan Zeeuws-Vlaanderen gedacht van... Het zou wel leuk zijn als dat we dat toch nog eens een keer konden doen. Goedendag, ik ben Bart Roelsen van de stichting Zwemmen langs Walcheren. Ik ben daar de voorzitter. En wij houden ons bezig met het organiseren van zeezwemtochten langs de Walcherse kust. Ook zijn wij betrokken bij het organiseren van de tocht van 20 juli 2014. En dat is een samenwerking tussen zwemvereniging Scheldestroom uit Breskens. Dit doen we om het 200 jaar bestaan van Zeeuws-Vlaanderen een beeld te geven van verbinden. Dat kunnen we dus ook samen doen. Vandaar ook de samenwerking tussen twee zwemverenigingen. En dan praat je ook over op die manier van verbinden.
Het was voor ons ook een hele goede generale repetitie. We hebben dingetjes gezien dat we zeiden van nou, dat moet zeker nog verbeterd worden. We hebben ook dingen gezien die zeiden van nou, dat gaat supergoed. En zijn jullie nu nieuwsgierig, hè? Nou, ik heb de eerste die binnenkwam. Dat is de heer Roland Klein-Bulting. Ik wil jullie... De 17 wil ik wel even vragen dat ze naar voren willen komen. Dan de tweede die binnenkwam, dat was Davy Hermans. De nummer 3 was Stefan Rovers. En op nummer 4 hebben we Thijs Kompiet. Peter Kleijs was de 5e die binnenkwam. Nummer 6 was Rian Verblanken. Nummer 7 Josier van Dorselaar. Nummer 8 Yves de Poorter. Nummer 9 Willem de Vos. Nummer 10 Daphne Wiskerken. Op nummer 11 hebben we Michiel Hameling. Jurjen Pater was nummer 12. Nummer 13 Anna de Wit. Nummer 14 Joanne van Vuren. Nummer 15 Leonie Heijboer. Nummer 16 Juri Groosman. En last best Arjen Boudin, nummer 17. People of Zeeland are celebrating 200 years of existence. One way to celebrate this was by horseback riding. Vandaag wordt voor de eerste keer een paardenvierdaagse georganiseerd in IJsendijken. Maar wat houdt het nou eigenlijk in? Laten we eens gaan kijken. De paardenvierdaagse is een evenement voor ruiters en menners. Die komen hier naar Zeeuws-Vlaanderen om het mooie stukje Zeeuws-Vlaanderen te zien. Per dag. De donderdag zijn we begonnen en we gaan daar nog mee door tot morgen. En dan houden ze in dat ze dus hier door de mooie Zeeuwse polders zo ongeveer een 25 kilometer per dag rondrijden. Die is georganiseerd in het kader van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Dat was het thema bij de stichting, was verbinden. En ik dacht, ja, verbinden, hoe kun je nou iets verbinden? Zeeuws-Vlaanderen op de kaart zetten door een evenement als dit te organiseren. En er komen van heiden naar ver. Ze komen uit Brabant, ze komen uit Utrecht en ze komen zelfs uit Drenthe, Klazinaveen en Vledderveen. Ja, en dat is natuurlijk, toen ik dat las op de inschrijfformulieren, was ik daar heel erg blij mee. Waarom rijdt u mee? Ja, omdat paardrijden is gewoon leuk om te doen. En hier zijn routes die hebben wij nog nooit gereden, dus als ik rij is ergens anders. En waar komt u vandaan? Friesland. Uit Friesland, zijn meer uit Friesland. Is het zo speciaal dat het zo'n vierdaagse is? Nee hoor, nee, maar wij hebben een vriendin die woont hier in Zeeland. En wij hebben in Friesland het prachtige Drents-Friese Wold. En daar komt zij af en toe naartoe. Maar het is natuurlijk heel ver, het is 4,5 uur met de trailer. En dan was er eindelijk eens een evenement hier. En toen zei ze van nou, komen jullie nou eens een keer onze kant op. Dus vandaar dat we met een groepje deze kant op zijn gekomen. Waarom rijdt u eigenlijk mee? Nou, omdat het zo mooi is om met de paarden rond te trekken en het mooie Zeeuws-Vlaamse land. En komt u hier ook vandaan? Ik kom zelf uit Ede, voor de insiders die. Dit
was KikkerdTV. Tot de volgende keer. People love nature, people love birds. But people also love photographing them. Een fotoshoot van roofvogels en uilen. En wij waren erbij. Hallo, welkom bij KikkerdTV. Vandaag zijn we bij het Valkeniershof, waar een fotoshoot wordt gehouden voor roofvogels en uilen. En wij gaan kijken hoe ze dat precies gaan doen. Vandaag was een fotoshoot. Waarom organiseert u zo'n fotoshoot? Nou, er is vraag naar. Er zijn heel veel mensen tegenwoordig die fotograferen. En ja, dat gaat tegenwoordig allemaal heel makkelijk, digitaal. En ja, ze willen, dit is een dankbaar onderwerp. Ze vinden het heel leuk om ze te fotograferen in vlucht en portret. En je hebt altijd hele mooie foto's. Wat voor mensen kunnen zo'n fotoshoot doen en wanneer zijn die fotoshoots? Hoe komen we erachter? Nou, we doen verschillende fotoshoots op een jaar, en tenminste dat is de bedoeling. En daar kunnen mensen op inschrijven. Dat komt in de agenda te staan op de website. We hebben een eigen website, www.valkeniershof.nl. En daar kunnen mensen op inschrijven. Maar we kunnen ook, als mensen zeggen van nou, we hebben een groepje mensen bij elkaar, een groepje vrienden, collega's of een bedrijfsfeestje of een groep die op les zit, een soort fotografie cursus volgt of zo, die kunnen hier ook met een groepje terecht. Alles is bespreekbaar en de mensen, dus je kunt inschrijven op degene die in de agenda vermeld worden, de fotoshoots. Maar je kunt ook als je zelf een idee hebt even bellen en kijken of er wat mogelijk is en alles is bespreekbaar. Roofvogels en uilen, heeft u mooie foto's kunnen maken? Zeker, ja. Het was even testen in het begin, maar het staat er mooi op. Dus ze vliegen mooi aan. Weer is goed, licht is goed, dus super. En zijn er al veel vogels gevlogen? Er zijn er nu 3 gevlogen. 4, eentje vloog terug naar de foyer, dus dat ging even niet het valkje. Maar die andere 3 gingen prima, dus ja. Doet u dit als hobby of voor een magazine? Nee, puur hobby, dus echt hobbyfotograaf. Kunnen we de foto's nog ergens terugvinden? Jazeker, ik zet ze altijd op mijn eigen website en dat is johanbosmanfotografie.com. Dus dan kunnen ze hem daarop terugkijken. Dit was KikkerdTV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. There was a debating competition taking place here in Osburg between students about the crimp. Zoals ik begrepen heb is hier vandaag het Swin College aanwezig, waar ze 5 adviesbureaus hebben samengesteld en die gaan ideeën aanleveren over hoe we met de krimp om zouden moeten gaan. Als ik het goed voor heb, worden er vandaag 2 bureaus geselecteerd die dan verder mogen naar de finale op 10 juni. Dus ik ben benieuwd, ik ben hier vooral om inspiratie op te doen. Ja, we hebben natuurlijk vanmiddag echt een hele mooie manifestatie gezien, vind ik zelf. We hebben hier in deze gemeente te maken met demografische krimp. Vaak is het dan zo van de bevolking krimpt, dus de mogelijkheden worden minder. En vanmiddag heb ik dus een aantal jongelui gezien die eigenlijk hebben nagedacht over oplossingen, over hoe kun je het dan toch dynamisch houden en actief houden. En ook aantrekkelijk voor jongelui en dat vind ik ontzettend belangrijk dat ze dat doen. Over hoe wij de krimp in Zuid-Vlaanderen of in West-Zuid-Vlaanderen zouden oplossen. Dat moesten wij gaan uitleggen. De krimp, en kan je een beetje uitleggen wat de krimp inhoudt?
Nou, we hebben hier het probleem in de regio dat te veel mensen weggaan na het studeren en nadat ze hier gaan ze met de middelbare school. Gaan ze door naar de universiteit en komen ze eigenlijk niet meer terug. En zo neemt de bevolking te veel af hier in West-Vlaanderen. Oké, en wat zijn jouw punten hiervoor om de jongeren in Zeeuws-Vlaanderen te houden? Nou, wij met ons groepje hebben vooral besloten om te focussen op oudere mensen. Dat wij gewoon niet aantrekkelijk zijn. We kunnen nooit zo aantrekkelijk worden voor de jongere mensen als steden zoals Amsterdam, Rotterdam. Dus we moeten maar gaan focussen op de oudere mensen. En deze oudere mensen zullen vanzelf, zoals door zorg bijvoorbeeld, de jongere mensen met zich meenemen. Dit is wat wij onze oplossing zijn. Had jouw groepje ook gewonnen? Ja, wij mogen nu, volgende week mogen we door naar Hulst. En mogen we voor weer een groot publiek presenteren. Vandaag sluiten we af met act 12 van de Bondavond. Dit was Kikker TV, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Hoe zie jij eruit? Nou, prachtig toch, of niet soms? Ga zitten, Klaas, ga zitten, ga zitten. Ciao, Klaas. Goedemorgen, juffrouw Snor. Wat zeg jij nou? Doe jij soms klapjes? Niks met jou. Nou, ik heb een klein probleempje. Ik wil jullie graag een lesje geven. Maar ik moet naar begaan. Wat? We gaan beginnen. Waarom geeft die vrouw Nederland? Je moet even je mondje houden, please. Oké. Nou, ik ga dus en als ik terugkom en ik zie jullie klissen bessen, ja, praten, oké. En dan krijgen jullie keine pizza meer. Keine pizza. Allemaal niet. Allemaal niet. Ja, zeker niet. Ja. Ik ben naar de klas. Hier zijn Iris en Sophie met de vergadering. Welkom allemaal bij deze vergadering. Is iedereen er? Ja? Dan kunnen we beginnen. Oké, wie gaat er vandaag notuleren? Ja, Arthur, jij bent aan de beurt. En trek niet zo'n gezicht, Arthur. Nou, we hadden dus vorige keer besloten om de kinderen in de gangen weg te krijgen door de rode lichten op te hangen en muziek af te spelen tussen de pauzes door. Helaas bleek dit dus niet zo'n hele goede oplossing, dus ik heb jullie tot elkaar geroepen om tot een oplossing te komen. Heeft iemand hier al over nagedacht? Maar Frank, geef nou zelf eens toe. Die bankjes, dat is toch wel een beetje belachelijk. Die meisjes van tegenwoordig, met die korte broekjes. Zet zo'n kind eronder en het is net een... Nou, Sjors. Zo kan hij wel weer. Oké, heeft iemand wel een oplossing dan? Het is dat je die kinderen van tegenwoordig niet meer mag slaan. Mijn vriend, Theodor, en ik hebben dat soort dingen regelmatig meegemaakt in onze kindertijd. Als wij kattenkwaad uithaalden, werden we gelijk met een liniaal op onze vingers getikt. En zo'n ijzer en niet zo'n slotplastic dingetje van tegenwoordig. Nou, Sjors, slaan is nog geen oplossing. Ik heb hier wel over nagedacht. Kijk, ik had dus het idee om wel een saaie gedichten van Marsman in te laten spreken door de nadijkers. Die spelen we dan af in plaats van die klassieke muziek. En hup, iedereen is er weg. Frank, eens kook een keer een boterham pakt. Oh, ik kan nog niet eten. Oh, het verdamme pindakaas. Dat vind ik nu zo vies, hè? Pindakaas. Vind ik nu zo. Heeft iemand een pen die het wel doet? Oh, zo'n pindakaaslucht, dat jacht die kinderen ziekjes weg. Oké, jongens, nu even een oplossing die wel mogelijk is. Want ik denk niet dat Roel en Perkins het zo leuk gaan vinden als ze overal pindakaas gaan smeren. Genau, wir haben keine nützlichen Gespräche von da. Ich denke, dass wir konkret müssen bleiben und alleine über diese Lösung praten. Nützliche? Jongens, schrijf je nützliche nou met een Z of met een S? Herhaal die zin nog eens voor je Ursula. Arthur, ik dacht dat je wel een beetje Duits kon. Of ben ik nog beter als u? Oh shit, oh, mijn baarmoeder! Lief,
Ja, sorry hoor, moet dan nu allemaal weer zo moeilijk? Die verstaan me toch of niet? Oh, en zet niet aan je oor, ik schrik je dood. Annette, Ursula zei net dat het concreet moest blijven. Zweepslagen, dat lijkt mij de enige oplossing. Mijn vriend Theodor en ik hebben dat soort dingen regelmatig meegemaakt in onze jeugd. En wij zijn niet bepaald verkeerd ontwikkeld. En wij zijn niet bepaald verkeerd ontwikkeld. Daar valt ook nog over te discussiëren. Wir müssen es die deutsche Weise tun. Die deutsche Disziplin ist viel besser dan die niederländische. Es würde gut sein, als ich mich hier in etwas einmeng. Swing College, de erste niederländische Schule met deutsche Disziplin. Das klingt gut, niet? Nou, Ursula, wat is er mis met de Nederlandse manier van handhaven? Ik denk dat we gewoon wat communicatiever richting elkaar moeten worden, opdat we een beter zicht krijgen op de misstanden hier op school. Ja. Zo ben ik persoonlijk van mening dat die bankmuziek eens ons meest omvangrijke struikelblok is. Echt wat dat blijkt van sommige kinderen hier op school. Nou, daar moet wat aan gedaan worden. Wat wij hier nu allemaal voor ons in aan het komen. Ik ben dat nog ver om die kinderen Nederlands bij te brengen. Dat is niet onze taak, hè? Ja, Annette, hij heeft wel een beetje gelijk. We moeten vandaag gewoon concreet blijven en tot een goede oplossing. Eerste, ik kan het niet gelieken. Oh, sorry Osman, maar hoe kan ik nou weten of hij gelijk heeft als ik geen enkel woord versta van wat hij tegen mij zegt? Maar ja, als ik hier niet geapprecieerd word, dan ga ik wel weg. Abonnement, blij! Bitte! Zie, zo bin mag hij nu eens staat. Is hij niet boos? Nee, alsjeblieft, Annette, kom gewoon weer zitten. We beginnen van vooraf aan. Ja, kijk, ik heb dus... Oké, jij probeert gewoon een beetje met iedereen mee te denken. En Annette, jij... Lieder, goedenavond. Ja, meneer Jochie. Ik had een experiment, maar ik was aan het roken en zo een grote explosie. Heel de verdieping is weg. We moeten allemaal weg.